Ja, met je P aan de slag. Kom aan. Zo, Meesje staat even geparkeerd hoor. Dat komt door het surfen. Dat komt door het surfen, echt waar. Waar was je nou? Die trainer die zit maar op jou te wachten, hè? Oké. Op die voorvoet. Ja, schiet jij op het trainertolly, hé. Potverdomme. Oi, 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 oi. Hij loopt! Oh! Oh! Henk de Jong is waarom op het trainingsveld bij Sportclub Cambuur. De oranje dagen is de Ljoute ploeg op het Ameland begonnen onder de tarriering op het nieuwe seizoen. Maar Henk de Jong dus. En dat wie eerst wel even vreemd. Toen moest ik trainen. Ja, dan moest ik gewoon even wennen met tussendoor erin. Hè. En na een minuut of 20, ik denk, daar komt het weg. Dus het moest eerst wel even wennen. Maar de jongens merken dat net. Zijn ik zie met trainen merken we niks van. Wie stek ja, misschien een beetje meer gespannen als oors? Ja, ik wil heel rustgevend, maar van de andere kant ik inderdaad wel een beetje zenuwachtig. Bij voornaamst om diezelfde ondast wel wat gespannen wist. Ja, gewoon even wat naar het kapje krijgt dan. Hè. Dus, en je wilt graag goed van, hè. Dus je verneemt wel een beetje de spanning. Maar net omdat ik bang ben of zo, helemaal net. Maar je wilt goed van, het maakt goed. Hè. Dus dat vernam ik wel. Ja jongens, kom erbij! Heel bot ziekje naar je spelers hoeg net. Het binnen er namelijk maar 2. Disse, Remco Balk, een onvaller die hier wordt van FC Utrecht. En Jeremy Helmer. Hij is de komende weken op proef bij Cambuur. Jefar stier de middenvelder onder contract bij AZ. Maar daar spelen de laatste 2 hele hier niet. Ik heb vreselijke pech gehad met blessures. Ja, geen lekkere tijd gehad, vanzelfsprekend natuurlijk. Alleen, wat ik zeg, ik wil dat achter me laten. Alleen, als je er toch op vraagt om het terug te kijken, had ik eerst mijn scheenbeen gebroken. En daarna wat problemen met mijn hamstring. En ik had ondertussen ook een operatie aan mijn liesbreuk. Dus zo hoop gebeurt. Maar als je 24 hier binnen en je laatste wedstrijd spelen hebben in juni 2019, is de wat oors belangrijk. Eerst maar lekker spelen en trainen en hopelijk dat ik steeds fitter word en dat het gewoon goed gaat. Dat Jamie Jacobs is naar het Ameland, zegt er lang net naar uit. Hij hier een oor in het contract bij Cambuur. Maar krijgt voordat de selectie op een boord stapte, verlengde Jacobs toch zijn contract. Met dank aan Henk de Jong. Want de rol van de trainer, wie? Nee, wel vrij groot. Dat is, ik heb wel een goede band met de trainer. Ik hou van de manier van werken. En ook de manier van spelen waar ik op dat moment aan in uit kan blinken. Dat moet dan wel een bepaalde voorwaarden voor doen. En ik denk dat dat dit seizoen wel weer gecreëerd kan worden. Waardoor ik ook weer mijn ding kan doen. Naast het voetbalje is er op het mini-trainingskamp van Cambuur actiert voor ontspanning. Jeder op het dijk gaat de selectie raften en blowkatten op het strand. Maar de ien gaat dat goed. Jezus, koud! En mij de oor wat minder. Nee, komt goed. Ja, soms pak je met meer snelheid en dan denk ik, ga ik even. Henk de Jong is blij dat er mij zijn groep op het Ameland is. En al is de selectie nog lang net compleet. Ja, op zo'n uur begint het mijn duurloop. Dat is door de woorden dingen, gaan we aan we trainen en dan hebben we voor een barbecue'tje. En momenteel op zo'n uur gaan we weer rennen als een hazen langs het water. En dan gaan we letten we trainen. En zo is die dag. Dus we zijn heel serieus met de groep en daar ben ik heel blij mee die ik nou heb. Ja, en ik heb nog wat in verhoring. Misschien dat er 1 of 2 jongens voortgaan. En er zijn nieuwe jongens bij komen en er komen nog wat internationals terug. De eerste oefenwedstrijd van Cambuur is na je week vreed. Het Duitse SV Meppen.